video die ik zo dadelijk ga tonen is er weer eentje uit de oude doos. 2009 om precies te zijn. Dit was eigenlijk bedoeld als mijn afstudeerproject. Ik heb de video later een beetje aangepast. En nu is het eigenlijk een soort van verfilming van Dorian Gray. Die de vraag stelt wat als Dorian Gray geen portret op zijn zolder had staan, maar een laptop. Flinterdun, ik weet het, maar ik was ook een heel pak jonger dan ik vandaag ben. Ik ga je niet langer in spanning houden, geniet van mijn kortfilm Gray.